Precies! Heel erg bedankt. En die lat die ging enorm omhoog opeens. Nou, ik doe twee stukjes improvisatie in mijn show. Normaal doe ik dat niet echt. Dat ik hier het podium op kwam, was mijn eerste. En hou het in de gaten, want mijn tweede stukje komt er nog aan. U heeft het waarschijnlijk wel al gezien. Er is iets mis met mij. Ik heb een beperking. Ik heb een handicap. Ik draag een bril. of dat nog niet erg genoeg was, heb ik ook nog eens multiple sclerose. Of MS voor intimie. mensen weten daar niet zo heel veel van. En die zeggen, ik heb al zo vaak de vraag gehad, heb jij MS? Heb je die gewone of met pinda's? Multiple sclerose is een chronische ziekte van het centraal zenuwstelsel. 17.000 mensen in Nederland hebben multiple sclerose. Statistisch gezien kent iedere Nederlander 2 mensen met MS. Nou, en jullie kennen mij nu allemaal. Dus statistisch gezien zijn er nu minder mensen met MS. En dan zien ze me lopen op straat met een stokje om mijn evenwicht te bewaren. En ik merk toch, er is een beetje een verschuiving gaande. Vroeger was het nog wel zo, oh, daar loopt de jongen met een bril en met een stok. Wat zielig. En nu is het toch meer, oh, daar loopt de jongen met een bril en een stok. Vast een hipster. Wat zielig. En als ik dus dan zeg van nee, maar multiple sclerose, de chronische aandoening, zeg maar, willen mensen altijd weten, oh ja, oh wat erg. Wat doet dat met je? Ga je er ook dood aan? En dat is gelukkig niet het geval. Maar ja, als ik dat zeg, reageert men toch een beetje teleurgesteld. Ja, ik denk dat kanker nog wat vrij hoog heeft gelegd. Maar nee, om er even van af te zijn, zal ik even uitleggen wat het nou precies is. Het is een chronische ziekte van het zenuwstelsel. Mijn lichaam valt mijn zenuwbanen aan, waardoor ze slecht onderhouden worden en er schade optreedt. Dit resulteert weer in vertraging en in uitval. MS is eigenlijk heel erg als de NS. U denkt nu, oh ja, hij weet er leuk over te vertellen, maar brengt ook lastige dingen met zich mee. Bijvoorbeeld, ik ben single en ik begrijp vrouwen niet zo goed. Ik heb begrepen dat vrouwen hun ei kwijt moeten, want anders worden ze chagrijnig. Maar als ze 1 keer in de maand een ei kwijtraken, zijn ze ook chagrijnig. Ja, het een en ander maakt het voor mij sowieso lastig. Hè, relaties, seks, wat eruit voorkomt. Seks en MS is geen goede combinatie. Nee, in de wandelgangen, of nou, strombol, wordt het vaak ook wel minder seks genoemd. En dat vind ik raar. Ik had toch hele andere voorstellingen bij deze specifieke lettercombinatie. Maar het schijnt er wel heel veel te maken te hebben met pijn, lijden en afhankelijkheid. Dat compenseert alweer. En ja, het is zo, ik loop wel rond de hele dag met een harde stok. Maar ja. Maar ik kan maar moeilijk een erectie krijgen. Heb ik ook wel gehoord van ja, maar daar heeft iedere man wel eens last van. Nou heb ik ook gehoord dat die dan altijd zeggen, oh, maar dat gebeurt me anders nooit. en dat mij wel, dat maakt me onzeker. Helemaal omdat mijn arts had gezegd, ja, je moet vooral veel seks hebben. Ja, het helpt niks, maar het maakt het wel een stuk leuker. Maar
ik was al nooit echt goed met de vrouwtjes. Daar had ik MS echt niet voor nodig. Dus als ik een kroeg inloop, en ik heb vanavond hier ook een heleboel leuke vrouwen gezien, maar ik weet wel voor al, of ik nu met ze in gesprek raak, gaat toch niks gebeuren. En, maar nu ging ik laatst naar de kroeg en kwam ik een leuke vrouw tegen. En we raakten aan de praat en ik wist al, er gaat toch niks gebeuren. Goed, het werd wel een lang gesprek. Zij was geïnteresseerd in mij en ik was geïnteresseerd in haar. Maar ik wist al, gaat toch niks gebeuren. En ja, toen ging de kroeg dicht. En ik had het gevoel dat dit gesprek is nog niet klaar. Dus ik vroeg, nou, ga je met me mee naar huis voor nog een afzakkertje? Zij ging mee. Heel erg gezellig, maar van het een kwam het ander. Hè, zoals dat gaat, je weet dat wel. Je weet hoe dat gaat. En ik voel opeens dat ik volledig uit mezelf een keiharde erectie krijg. En ik hoor mezelf tegen haar zeggen, sorry, het gebeurt me anders nooit. Yeah. Dank jullie wel, joh.